Belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over de lintjesregen in het Koninkrijk. Morgen is het Koningsdag. Vandaag werd bekendgemaakt officieel hoeveel mensen een lintje hebben gekregen. En daarbij kijken we natuurlijk ook naar wat er hier op Curaçao voor lintjes wordt uitgereikt. En daaruit blijkt dat operazangeres Tanja Cross benoemd is tot officier in de orde van Oranje Nassau. En dat is een felicitatie waard. Verder Rutsen Lucas, voor zijn jarenlange werk voor de katholieke kerk, heeft ook een lintje gekregen. En ook iemand uit de sport, Norval Pajo van Nijten. In totaal zijn er op Curaçao 9 lintjes uitgereikt. En voor Aruba, Curaçao, Bonaire, Saba, Statia en Sint Maarten in totaal 42 mensen die de eer hebben gekregen een lintje van de koning te mogen ontvangen. Vorig jaar waren dat er nog 30 voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Sowieso zijn er veel lintjes uitgereikt, want in het hele Koninkrijk zijn er 3375 koninklijke onderscheidingen uitgereikt. En koning Willem-Alexander heeft dat nog nooit zo ver laten komen. Hij heeft nog nooit zoveel lintjes op één dag, in 1 jaar uit